Kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Nerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over Bonaire Wild Bird Rehab. We beginnen onze uitzending met de ombudsman. De ombudsman is naar onderzoek gegaan naar armoede op Bonaire, Saba, Sint-Eustatius. Reiner van Zutphen vertelt meer. Maar wat wij graag willen vertellen, dat zijn de verhalen van de mensen zelf. Dus de collega's van mij, de onderzoekers, zijn een paar weken geleden hier geweest op Bonaire. En die hebben gesproken met professionele hulpverleners. Die hebben gesproken met de pastoor. Die hebben gesproken met mensen van het maatschappelijk werk. Maar ook met oudere mensen van Bonaire zelf. Ook met mensen van het openbaar lichaam. Om een beeld te krijgen van wat is er op dit moment nu echt aan de hand. Met mensen die moeten leven van weinig geld. En het eerste wat daarbij opvalt is eigenlijk dat iedereen is heel erg trots. En wil heel graag zelf voor zichzelf zorgen en rondkomen van dat inkomen. Vinden het ook wel vervelend om het woord armoede te gebruiken. En dat vind ik eigenlijk wel weer heel bijzonder. Want mensen willen graag voor zichzelf opkomen en het graag zelf doen. Maar we komen ook in de verhalen tegen dat het soms zo is dat mensen eigenlijk veel meer zorg nodig hebben dan ze kunnen krijgen. Dat er veel meer zou moeten gebeuren, ook rondom zelfs voeding en huisvesting, dan er op dit moment het geval is. Er zijn mensen tegengekomen die ons verhalen hebben verteld over hoe weinig geld ze overhouden als ze de huur hebben betaald, als ze gas en licht hebben betaald en het water. En dan blijft er echt maar heel weinig over om nog van te leven. En wij weten dat er een heleboel mensen bezig zijn met nieuwe plannen, met onderzoeken. Ook de staatssecretaris in Nederland is bezig met de armoede. En wij dachten dat het heel verstandig zou zijn als de ombudsman van Bonaire, want dat ben ik uiteindelijk, als die ook de verhalen zou gaan vertellen van de mensen van Bonaire zelf. En van de mensen van Saba en van Statia. We zijn begonnen op Bonaire. We spreken met mensen die 60 jaar en ouder zijn, omdat dat degenen zijn die met die problemen worden geconfronteerd. Dat hebben we nu hier op Bonaire gedaan, dat doen we ook op Saba en op Statia. En na de zomer kom ik samen met de kinderombudsman weer terug naar Bonaire om te kijken hoe het gaat met de kinderen op Bonaire en inkomen. We weten dat er heel veel kinderen wonen in gezinnen met alleen een moeder, met weinig inkomen, soms geen werk, alleen maar onderstand. Dat is ook moeilijk om rond te komen en te leven. Die mensen hebben overigens dezelfde trots, hè? Ook diezelfde mensen willen graag het allemaal zelf kunnen doen. En we gaan ook van die mensen de verhalen ophalen, die burgers van Bonaire, om ze de kans te geven hun verhaal te vertellen. Zodat wij als ombudsman met dat rapport wat er gaat komen, over de oudere mensen nog voor de zomer, over de kinderen na de zomer, om te helpen dat er goede maatregelen worden genomen, zowel hier door het bestuurscollege als in Nederland door de regering daar. Nou, ik hoop dat dat goed afloopt voor iedereen op Bonaire, dat we een belangrijk onderzoek gaan doen. Wat wij horen is dat van iedereen hier, is dat iedereen erg betrokken is bij wat er nu aan de hand is. Iedereen wil graag dat het beter gaat op Bonaire. En dat de richting die is ingeslagen, die wijst ook op verbetering. Maar er moet nog wel heel veel gebeuren. Dus dat is het eerste wat ik graag aan u wilde vertellen. En als u daar vragen over hebt, dan ben ik graag natuurlijk bereid om die te beantwoorden. En goed bestuur is niet makkelijk. Nergens is dat makkelijk om het goede te doen. Dus wat wij proberen is vooral met degenen die aan het werk zijn, de ambtenaren die aan het werk zijn en die leiding geven, om daarmee het goede gesprek te hebben. Er is een toptraining, heet dat. Dat is een training voor mensen hier die bij het openbaar lichaam werken van Bonaire. En morgen, zaterdag, ga ik een hele ochtend aan de slag om te vertellen wat een ombudsman heeft gedaan de afgelopen periode. Tegen welke problemen die is aangelopen, waar het beter kan. Want een ombudsman is niet alleen maar om de klachten op te lossen, maar hij is er ook vooral om ervoor te zorgen dat een overheid leert van de fouten die zijn gemaakt. Dus dat was het tweede belangrijk om hier naartoe te komen. En het derde was dat er nog steeds een aantal klachten is die hardnekkig zijn, die nog steeds niet echt zijn opgelost. En ik vond het belangrijk om daarover te praten, ook met de gezaghebber zelf. Dus ik heb die klachten, ik ga die namen van die mensen natuurlijk niet noemen, maar ik ga wel zeggen dat ik daar met de gezaghebber een paar stappen heb gezet. Want ik denk van ja, weet je, ik hou vol, net zo lang totdat het is geregeld. En ik heb nou in 3 zaken echt goede hoop dat ik binnenkort het bericht krijg dat het is geregeld. Dat had ik de vorige keer ook, toen is het niet helemaal gelukt. Maar nogmaals, als we volhouden, dan komt het uiteindelijk voor elkaar. En de mensen over wie het gaat, die gaan we natuurlijk binnenkort berichten dat er van de kant van de overheid een paar toezeggingen zijn gedaan die het probleem van die mensen zou moeten oplossen. Reinier van Zutphen legt meer uit over de resultaten die de ombudsman heeft bereikt. Dus nog steeds is het zo dat hier op Bonaire, overigens net zoals op Saba, Statia, maar ook in Nederland, het voor de overheid soms heel lastig is om binnen de termijnen, op tijd, de goede antwoorden te geven, een probleem op te lossen en te leren van fouten die er zijn gemaakt.
Ik blijf daar volhouden. Het kan ik niet vaak genoeg zeggen. Hè? Ik hou niet op totdat het is geregeld. En mijn collega's ook al helemaal niet. En die collega's komen volgende week. Ook goed voor iedereen te weten op Bonaire. Volgende week zijn er weer spreekuren. Zijn mijn collega's hier. En dan kan iedereen die dat wil komen met een klacht. Maar het kan ook over iets anders gaan. Een signaal wat men wil afgeven. Een verhaal wat men wil vertellen. Een probleem van een ander wat opgelost moet worden. We zijn helemaal weer klaar om met iedereen te spreken. Vorig jaar hebben we het ook een paar keer gedaan. Hè? Meer dan het jaar daarvoor. En dat merken we wel in de hoeveelheid klachten die we hebben gekregen. We hadden er ongeveer 140 in 2017 en het waren er al bijna 200 in 2018. En nu, we zijn net 3 maanden onderweg, hebben we alweer vele tientallen klachten binnengekregen terwijl we nog geen spreekuur hebben gehouden. Dus de mensen weten ons steeds beter te vinden via onze website, maar ook via Facebook en via de webcare, dus met allerlei andere manieren van berichten, krijgen we nu ook alweer serieuze klachten binnen, maar ook heel veel signalen. En we zijn dankbaar voor al die signalen. Want die laten zien waar het misloopt. Dus dat is niet dat iemand zegt, ik heb zelf een heel groot probleem, maar ik heb iets gezien waar het beter zou kunnen. Waar nog steeds de vergunning niet is verleend. Of de buurman heeft er last van. Dus die dingen komen ook. En we zien dus dat ons werk, nou ja, het wordt wel steeds meer. We hebben dus ook meer mensen nodig en we zullen ook vaker hier zijn. Dus dat ik weet natuurlijk dat er inmiddels een bestuursakkoord is tussen Nederland, de regering daar, en het bestuurscollege hier. En ik heb gesproken met de projectmanager. En met name over het belang van dat grote project. Niet zozeer voor de organisatie overheid, maar voor de mensen op Bonaire. Wat gaat het de mensen op Bonaire opleveren? En vooral hebben we gesproken over de manier waarop straks, als dat programma echt lukt, de overheid beter gaat werken. Burgers daar dus profijt van hebben, voordeel van hebben. Maar ik heb ook gezegd, ik ga ook heel goed opletten of de dingen die nu worden gezegd en afgesproken, of die na worden gekomen. Dus bijvoorbeeld afspraken dat er vanuit de overheid een bevestiging komt van de ontvangst van een brief. Dat je binnen 6 weken antwoord krijgt als je vergunning hebt aangevraagd. En als het niet lukt, dat je op tijd te horen krijgt hoe lang het dan gaat duren. En dat er een verschil is tussen het aanvragen van een bouwvergunning en het aanvragen van een taxivergunning. En welke voorwaarden je er dan moet. Nou, dat zijn hele belangrijke dingen. Dus dat burgers van Bonaire weten waar ze aan toe zijn. En ik voeg er nog 1 ding aan toe. En dan ben ik klaar voor alle vragen. Ik voeg er nog 1 ding aan toe. Het allerbelangrijkste is dat we dit niet alleen goed organiseren voor de mensen die het al kunnen. Die het nu al lukt om bij de overheid de dingen voor elkaar te krijgen. Maar dat we ervoor gaan zorgen dat het iedereen gaat lukken. En dat is nog best moeilijk. Want dan moet je met de goede taal, op de juiste manier met de mensen omgaan. Dan moet je niet alleen maar wachten, maar dan moet je er zelf op af. Dus proactief. Je moet dus nadenken, wat heeft iemand nodig om op Bonaire goed te kunnen leven? Hoe kan ik zorgen voor zijn huis? Hoe kan ik zorgen voor de onderstand? Hoe kan ik zorgen voor de school? Hoe kan ik zorgen voor de zorg? Dat zijn hele belangrijke vragen die de komende tijd ook in het bestuursprogramma gerealiseerd gaan worden. En het is een taak van de ombudsman om als burgers daar vragen over hebben, over de manier waarop dat gebeurt, om ze dan te helpen en ervoor te zorgen dat ze antwoord krijgen en als er problemen zijn, om die op te lossen. Dat is ons plan voor 2019. En ik ben graag bereid om alle vragen die erover zijn te beantwoorden. Een werkbezoek aan Bonaire van staatssecretaris Raymond Knops en het eerste bezoek aan Bonaire van minister Kajsa Ollongren van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Ontzettend leuk dat u hier allemaal bent gekomen. Aan het eind van ons bezoek aan Bonaire, voor mij de eerste keer dat ik op Bonaire ben. Ik hoop heel erg niet de laatste keer, want het smaakt naar meer. Ik heb aan het begin van onze samenwerking gezegd, nou, de staatssecretaris doet de Koninkrijksrelaties. Maar de K van BZK, ja, die staat er niet voor niks. Dus ik wilde als minister heel graag ook zelf komen kijken, praten en horen wat er allemaal speelt. Dus het was een buitengewoon nuttig kennismakingsbezoek. Natuurlijk gesproken met gezaghebber. Met veel andere mensen ook in de praktijk gezien. Wat er hier allemaal gebeurt rondom sociale woningbouw, om maar een voorbeeld te noemen. Het is natuurlijk ook een bijzonder moment om op Bonaire te zijn. Eigenlijk aan het begin weer van een nieuwe periode met een bestuursakkoord. De staatssecretaris zal er allemaal op ingaan. Maar ik voel aan alles, we hebben net afgesloten met
jonge young professionals van het topprogramma. En daar zit een boel energie in. En ik denk dat dat ook precies is wat nodig is voor al die opgaven die Bonaire heeft, maar vooral ook voor alle kansen die er op Bonaire zijn. Ik ben zeer onder de indruk van wat ik heb gezien. Ik weet dat er nog veel te doen is, maar ik heb er ook vertrouwen in dat we samen dat ook voor elkaar kunnen krijgen en resultaten kunnen boeken. Onder leiding natuurlijk van de staatssecretaris, de gezaghebber en iedereen die daar op dagelijkse basis aan werkt. Ik wil nog 1 punt benoemen. Ik ben als minister van BZK ook verantwoordelijk voor verkiezingen. En er zijn hier natuurlijk net verkiezingen geweest. Daar hebben we over gesproken. Alle ervaringen die zijn opgedaan, die moeten leiden tot verbeteringen. Dat is ook in gang gezet. En ik wilde van deze gelegenheid gebruik maken om erop te wijzen dat er binnenkort weer verkiezingen zijn. Namelijk verkiezingen voor het Europees Parlement. En als je hier bent op Bonaire, dan is Brussel ver weg. Maar de Europese Unie doet belangrijke dingen. Ook hier op Bonaire. Soms kun je dingen voor elkaar krijgen dankzij Europese fondsen. En ik denk dat het ook een voordeel is om onderdeel uit te maken, ook hier in dit deel van het Koninkrijk, van de Europese samenwerking. En ik zou echt hopen dat mensen gebruik maken van hun stemrecht voor de Europese verkiezingen over een maand. Staatssecretaris Raymond Knops sprak over het DigiD-loket bij de Belastingdienst en ondertekende een overeenkomst met Fundación Cas Bonaireano waarbij 470.000 euro is overgemaakt ten behoeve van de infrastructuur die nodig is voor de bouw van 500 nieuwe volkswoningen. Ik heb ook gesproken met Danny Royer, de nieuwe programmamanager die verantwoordelijk is voor de projecten die in het bestuursakkoord geformuleerd zijn. En dat bestuursakkoord wat een onderdeel is van het totale coalitieakkoord zoals dat is afgesloten. Ik ben er heel blij mee, want die grote gemeenschappelijke delen over dingen die we kunnen doen met z'n allen om ervoor te zorgen dat de situatie vooruit gaat op Bonaire. Daar is een heel groot besef van. Eigenlijk unaniem in de eilandsraad. Veel gedreven mensen in bestuurscollege en ook een ambtelijk apparaat wat daar de schouders onder wil zetten. En inderdaad, we hebben zojuist, het is een heel mooi einde van ons bezoek, de nieuwe generatie mensen ontmoet die voor de publieke zaak werken. Prachtige verhalen en vooral gedreven mensen die de schouders eronder willen zetten en die soms teruggekomen zijn hier op Bonaire om met de mensen hier plannen uit te werken, nieuwe ideeën uit te werken en die echt een nieuwe toekomst aan Bonaire willen geven. Dat is mooi, dat geeft veel energie, dat inspireert en dat helpt ons ook als we met z'n allen de goede dingen willen doen. En als het gaat om de kwaliteit van de ambtelijke organisatie en de uitdagingen waarvoor openbare lichamen zich gesteld zien, dan moeten we blijven investeren in jonge mensen en nieuwe generaties. Dus ik vond dat buitengewoon mooi om te zien. Ik heb ook bezoek gebracht aan de Belastingdienst. Ik kom daar liever niet, moet ik eerlijk zeggen, bij de Belastingdienst. Want je gaat er altijd naar binnen en je gaat er minder weg. Dus je moet, maar we betalen allemaal belasting. En we hebben daar het DigiD-loket geopend waarmee ook mensen hier de mogelijkheid krijgen om aan te haken op de diensten die de Nederlandse overheid biedt. Dat heeft wat voet in aarde gehad, want het lijkt allemaal heel eenvoudig. Maar ik ben ervan overtuigd, nu dat het loket er eenmaal is, dat het voor heel veel mensen veel gemakkelijker is om die diensten, om daarvan gebruik te kunnen maken. Ze hoeven niet meer naar Curaçao of naar andere plekken om die DigiD aan te vragen. En als je eenmaal de app hebt, de DigiD-app, dan kun je heel makkelijk online gebruik maken van de dienstverlening. Voor bijvoorbeeld Duo, voor onderwijs en voor allerlei andere zaken waar je de overheid voor nodig hebt. We zijn bij FCB geweest. Daar heb ik een aantal gesprekken mee gehad de afgelopen periode, onze ambtenaren. En ik ben heel blij en ook wel mooi om te zien, de minister is daar ook geweest, dat je ziet dat niet alleen plannen gemaakt worden, maar dat er ook gewoon vooruitgang wordt geboekt. En vandaag heb ik een overeenkomst getekend met de directeur, de heer Oliana, waarbij wij 400, moet ik even heel precies zeggen, want 470.000 euro hebben overgemaakt naar FCB om een stukje af te financieren van de onrendabele top die zij hebben voor de investeringen die ze moeten doen in de infrastructuur om in ieder geval de eerste 76 woningen te bouwen, maar later ook naar dat eindgetal voorlopig van 500, waarmee we echt een bijdrage leveren aan sociale woningbouw in Bonaire. Dus kortom, een kort en krachtig bezoek. En ja, dat zal niet meer lang meer duren, dan zijn we er weer. Waarom? Omdat het pas begonnen is, het bestuursakkoord is getekend.
Maar we gaan nu echt aan de slag om het uit te voeren. En ik heb in ieder geval alleen maar mensen gezien die dat samen met ons willen oppakken. Maandag 8 april om 10 uur 's ochtends hield er een beëdiging bij de Pasangrang, waarbij de nieuwe bestuurscollege NPB en UPB is ontstaan. Het gedrag van Clark Abraham vond de heer Robbie Beukenboom van partij FSP niet van toepassing. Ja, we hebben recentelijk een beëdiging van een raadslid gehad en een beëdiging van 3 gedeputeerden. Dat is een nieuwe coalitie, UPB-NPB. En er was een heleboel gedoe, vind ik, gedurende die vergadering. Veel formaliteiten van zijdens fractieleider van de DP, de heer Abraham. Van ja, dit is niet goed, de vergadering is illegaal, die woorden zijn allemaal gebruikt. Ik vind dat allemaal lariekoek, het is niet waar. Er zijn vergaderingen in het verleden door de voorzitter op andere dagen die geen maandagen waren. Andere uren dat geen 7 uur was 's avonds, dus dat is gewoon normaal. Er zijn natuurlijk schoonheidsfoutjes gemaakt, maar dat je op de eerste dag van een nieuwe zitting van een eilandsraad en het aantreden van die 3 gedeputeerden zoveel lawaai en zo onbeschoft je moet gedragen tegenover de zoveel toeschouwers die waren in de tribune, vind ik niet goed. En dat je het anders had kunnen aanpakken. Misschien met een brief naar de voorzitter, misschien op een andere manier, achter de schermen. Niet zomaar publiekelijk voor de tv, voor een heleboel mensen die zijn komen kijken naar de beëdiging van een nieuwe regeringsperiode, die heel positief aanwezig waren. En negativisme is verleden tijd. We moeten nu samenwerken. We moeten nu proberen het beste van te maken. En dat is helaas niet gedaan door de fractieleider en politiek leider van DP. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Bonaire krijgt steeds meer flamingo's binnen, vooral babyflamingo's. We spreken met Ellie Albers van Bonaire Wild Bird Rehab over het voedseldonatie en het beschermen van onze flamingo's. Ja, de stichting die vangt dus vogels op, vogels in nood. En het is dan de bedoeling dat ze na revalidatie en rehabilitatie weer los worden gelaten in het wild. Dus het is geen dierentuin. We hebben dit jaar, net als vorig jaar, komen er weer heel veel flamingo's binnen. En dan praten we over baby flamingo's. Dat zijn dus flamingo's die nog niet kunnen vliegen, die normaal nog door hun ouders worden gevoerd. Het zijn flamingo's, ja, eigenlijk de pluizenbollen, waar je net al wat beelden van gemaakt hebt. De flamingo's die 's ochtends binnenvliegen, dat zijn flamingo's die een jaar geleden in de opvang hebben gezeten. En ja, die komen af en toe ontbijten, die vliegen binnen. Maar die krijgen brokjes, flamingo brokjes. Zij hebben een speciale voeding nodig, proteïnerijke voeding. En dit is erg kostbaar. En op dit moment, ik denk dat we gemiddeld aan voer ongeveer €50 per dag kwijt zijn. Doneren is vrij makkelijk. We hebben gewoon een bankrekeningnummer. En mensen kunnen hun donatie daarop storten. Wat ook kan en wat eigenlijk net zo fijn is als mensen voer meenemen. Op Bonaire kun je dit proteïnevoer niet kopen. Dus het zou heel fijn zijn als mensen bijvoorbeeld vanuit Nederland hier naartoe gaan of familiekennissen krijgen die deze kant op komen, om het via Nederland mee te laten nemen. Er zijn verschillende websites. Het voer wat wij gebruiken het zijn eigenlijk 2 soorten voer. Het is convalescent support van Royal Canin. In de regel haal je dat bij dierenartsen. Er zijn ook wat online winkels waar je het kan halen. Of de Emerate. Dat is tegenwoordig ook in Nederland. Maar dat is ook iets wat je uit Amerika kan halen. De reden waarschijnlijk waarom er veel flamingo's binnenkomen op dit moment kunnen verschillende redenen zijn. Het is niet helemaal duidelijk, er gaat wel onderzoek komen.
Maar een van de redenen die ik zeker hier wil benoemen is dat de kolonie dus heel erg gestoord wordt. En Bonaire wordt heel erg druk, we hebben heel veel cruiseboten, maar ook de lokale mensen. Dus er zijn heel veel gebieden waar stenen staan, bij de Cargill bijvoorbeeld. Dat is aan de rand van het broedgebied van de flamingo's. En mensen negeren die stenen en die lopen daar dus naartoe en ze willen foto's maken van de flamingo's. En de hele kolonie wordt verstoord, waardoor dus ook de baby's verbannen worden. Dus echt blijf uit de gebieden. Flamingo is een schuw dier, dus hou je afstand. En ja, die stenen zijn er niet voor een reden. Special Olympics had afgelopen zaterdag 7 april hun 16e editie Walkathon. We spreken met Viviana Vis. Ja, afgelopen zondag hadden we de Walkathon en het ging hartstikke goed. We hebben in totaal 700 kaartjes verkocht. En tijdens de route is het super gegaan. Iedereen was heel blij en die gaven ook complimenten hoe het Walkathon is verlopen. We starten bij Slavenhutje en we eindigden in Rincon bij FKPD. Met de deelnemers ging het hartstikke goed. Ja, hier en daar heb je een paar deelnemers die niet meer kan. En heb ik van tevoren al gezegd bij de start, wees niet bang om in de auto te stappen als je niet meer kan. Dus we hadden een paar die in de auto echt hebben gestapt, in de bus. En weer eruit gestapt wanneer ze voelden van oké, ik kan het weer aan, dus ik ga weer verder. Naam niet uit mijn hoofd, maar was wel een vrouw die als eerste was aangekomen. En als laatste waren 2 vrouwen en die kwamen als laatste binnen om 11:30. Dit is de 17e editie voor Walkathon. En we hebben een programma die we volgen. En jullie zouden dan wel horen van ons wanneer het zover is voor de andere activiteiten die we hebben op het schema. Komende zondag 21 april gaat de Paaseieren-speurtocht van start. De heer Samir Ayoubi vertelt meer. 21 april, zondag, een grote Pasen, gaan we Eieren-speurtocht organiseren. Alle wijken op Bonaire, dus Playa, Rincon, Noord-Salie, alle wijken. We hebben meer dan 30 prijzen om uit te geven. Van harte bedankt voor al de sponsors die al toegezegd hebben om mee te kunnen doen in de grootste activiteit voor het jaar 2019. Eieren-speurtocht, georganiseerd door Rumbera Netwerk, radiostation, 107.5 FM, Play FM. Onze radiobroer zal ook de signalen van 107.5 FM pakken. In de lucht via 97.1. We gaan samen die Eieren-speurtocht doen. Goede prijzen, onder andere ticket naar Aruba, ticket naar Curaçao, grote tv, 40 inch smart tv van Cityshop. Cashprijzen, dus cash money, $50, $100 en meer. En ook prijzen, dus gewoon cadeaus en waardebonnen die we kunnen uitgeven aan de mensen die eieren hebben gekregen. Dus gezocht en gekregen, gevonden. En hebben we ook 3 gouden eieren. Dat zijn de grootste prijzen. Ticket naar Aruba, ticket naar Curaçao en de Smart TV 40 inch van Cityshop. Het is zondag 21 april, grote Pasen. 4 uur 's middags, 7 uur 's avonds. Alle wijken op Bonaire. Iets wat ik altijd vraag, de politie heeft ook gezegd, Samir, alsjeblieft, smeek, vraag de mensen rustig te doen op de straten. Automobilisten, iedereen is verantwoordelijk, rustig gaan doen. We beginnen netjes en we willen ook netjes eindigen, Gijsberta.
Ik denk dat het goed is ook. We hebben stickers bij de radio. Ze kunnen langs voor een sticker, een nummer, voor de auto's een ID te kunnen geven met een 3-cijfer nummers van Rumbera. Ze kunnen dus langs, ze kunnen me ook bellen. 770 71 72, een sticker te komen halen. En dan gaan we allemaal genieten van een geweldige activiteit. Men zegt nee, er is Bonaire niks te doen. Er zijn heel veel dingen te doen. Wij organiseren, ik hou van kinderen, ik heb 3 kinderen. Ik hou van mijn kinderen, ik hou van alle kinderen van Bonaire. Ik wil dat alle families op Bonaire blij zijn met dit activiteit die wij van hart en ziel dit organiseren voor Bonaire. Dus mensen moeten naar de radio gaan luisteren om hints te krijgen waar ze die eieren kunnen vinden. Dat is correct, de heer Gijsbert. Ze moeten naar de radio luisteren of 97.1 of 107.5. Kunnen ze die tips volgen, waar precies moeten ze zijn, welke straat, hoe dan ook. Niet vergeten, zorg dat je dus geen slipper. Je kan met je slipper, maar beter met een goede tennis, dus goede tennisshoes, goede cats eraan doen. Dus dan ga je zoeken en de eieren vinden. En er zijn 3 gouden eieren. En ik heb ook een andere verrassing, maar dat is diezelfde dag. De persoon of personen die de grootste prijs heeft gevonden, de laatste ei, gouden ei. Ik heb een additionele prijs in verband met dat. Het Openbaar Ministerie heeft maandag de strafeis verhoogd in een hoger beroep van de 2 agenten in de zaak Mitch Henriques. Als het aan de OM ligt, krijgen de agenten na 6 maanden voorwaardelijk ook een beroepsverbod van 2 jaar. De nabestaanden zeggen teleurgesteld te zijn in ook deze strafeis. Die is uiteraard blij dat het Openbaar Ministerie nu in ieder geval voor een bewezenverklaring gaat en ook meegaat in hun wens om een beroepsverbod uit te vaardigen voor deze agenten. Maar zij vinden het onbegrijpelijk dat er geen onvoorwaardelijke gevangenisstraf is gevorderd. En dan zegt het OM, ja, dat doen we eigenlijk wel bij een poging doodslag. Nou ja, hier is echt iemand dood, hè? Dit is geen poging meer. Dit is een levensdelict wat mij betreft. En daar past het niet bij dat deze agenten in het geheel geen straf krijgen. Wat hadden de nabestaanden wel gewild? Een onvoorwaardelijke gevangenisstraf gecombineerd met een beroepsverbod. En nu? Nou ja, nu moeten wij wachten. Morgen gaat de verdediging het woord voeren. Die zullen natuurlijk betogen dat het allemaal niet zo moet. Het Hof doet vrij laat uitspraak, 19 juni. Dus we zullen moeten wachten tot dat moment. Hoe staat het met rechtgang naar het ERM? Dat loopt. Het Europese Hof heeft gezegd dat zij onze klachten wil behandelen. Nou, dat is al heel wat, want de meeste klachten worden niet eens behandeld. Het is nu aan de regering om te komen met een visie. En wanneer dat gaat gebeuren, dat staat een beetje in de sterren beschreven. De conclusie is dat wij met de rechtbank van oordeel zijn dat de verdachten schuldig zijn aan een mishandeling in vereniging gepleegd met de dood van Henriques tot gevolg. En dat hierop dient te volgen de voorwaardelijke gevangenisstraf voor de duur van 6 maanden zoals door de rechtbank opgelegd met de proeftijd van een jaar. En daarnaast de ontzetting van het recht om het ambt van politieambtenaar voor de uitvoering van de politietaak te bekleden voor de duur van 2 jaren. Nou, de eis is aangepast omdat er een nieuw rapport is van een nieuwe deskundige. Er is veel discussie geweest. Is nou de dood veroorzaakt door de nekklem of is nou de dood veroorzaakt door stress? En deze nieuwe deskundige heeft gezegd, nou, die nekklem, het afklemmen van de nek, is een belangrijke bijdrage, kan een belangrijke bijdrage geweest zijn aan de dood. Nou, dat oordeel heeft ertoe geleid dat we hebben gezegd, ja, wij kijken anders tegen het handelen van de politie mensen aan dan destijds werd aangekeken. Wij vinden dat hun handelen mede de oorzaak is geweest van de dood. Zoals gezegd, die nekklem heeft te lang geduurd, het is te hard geweest en dat rekenen we de politiemensen aan. Nu hoorde ik tijdens de eis ook iets over de houding van de politieagenten gedurende deze zaak. Heeft dat ook een rol gespeeld? Ja, zoals gezegd, ze zien niet in dat ze fout zijn geweest of willen dat niet inzien, geven dat in ieder geval niet toe. En wat we ook zien is dat zij in alle verklaringen die zij in de loop der tijd hebben afgelegd gedurende dit proces, zijn gaan schuiven. Hun verklaringen eigenlijk zijn gaan aanpassen, hun verklaringen hebben afgezwakt of hun eigen rol hebben afgezwakt. En dat rekenen we ze aan. Eigenlijk moet je een politieman of vrouw gewoon geloven op wat hij zegt en niet de hele tijd andere verklaringen.
U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.